Je kijkt naar de weersverwachting van Weerplaza. Op de satellietfoto zien we veel bewolking boven Nederland. En uit die wolken viel in het oosten en noorden sneeuw. Daar begon de dag hier en daar wit. Maar uiteindelijk is alles natuurlijk aan het smelten. Want we krijgen te maken met zachtere lucht vanuit het westen. In de loop van de ochtend verdwijnt dus overal de gladheid en ook de sneeuw. Vanmiddag wordt het dan op de meeste plaatsen droog. Breekt in het westen af en toe de zon door. En in de westelijke helft van het land is dan 8 à 9 graden. Langs de Duitse grens nog een graad of 5. De wind draait van zuid geleidelijk naar west en vanavond is die dan westelijk. Opklaringen breiden zich dan over het hele land uit en daardoor kan het komende nacht koud worden met temperaturen weer rond het vriespunt en lokaal gladheid. Morgen hebben we droog weer en flinke zonnige periode. Aan zee is het zelfs af en toe ronduit zonnig. Bij een matige zuidwestenwind wordt het smiddags 6 tot 8 graden. Zaterdag verwacht ik ook nog droge omstandigheden, ook dan een flinke zonnige periode en 8 graden. Zondag neemt later op de dag de bewolking toe, dan kan er wat lichte regen vallen. Dat geldt ook voor maandag, ook dan is het licht wisselvallig weer bij temperatuur rond 7 of 8 graden. Ik ben Michiel Severin van weerplaza.nl